Sneu 23 september wie de aftrap van het seizoen van het christelijk jeugdwerk. En al 20 jaar lang gingen ze bij hetzelfde onderdeel. Wat gist je hier doen? Ja, survival. Ja, ik heb heel erg zin in. Wij starten dit hier met de jaarlijkse survival. En er doen meer dan 140 bijen om mij. We starten in groepjes en we beginnen er weer voor dit hier. Ik heb me laten vertellen dat het al voor het 20e jaar zo plaatsvindt, dus dat is best wel uniek. En toen waren jullie er nog genezen. Misschien hebben jullie ouders er hier nog wel aan meegedaan of familieleden. Volgens mij gaat groep groen beginnen. Dus als jullie er klaar voor zijn, dan gaat zometeen Mogen met mij mee? het geluid af. Groep groen, zijn jullie klaar? We gaan beginnen met deze obstakelbaan. En hier gaan we lekker met z'n allen doorheen klimmen en klauteren. Je krijgt de inpenning van het jeugdwerk. Hoe belangrijk vindt de gemeente het jeugdwerk? Ja, dat is heel belangrijk voor uw gemeente. Het is mooi dat mensen zich inzetten voor de jeugd. En helemaal zo'n dag als youth. Een mooie survival om de aftrap van het nieuwe seizoen van het FCJT, de jeugdwerk. Dus ja, prachtig dat het zag je het. Nou je er vanzelf meer wat je mag organiseren? Jazeker, ja, we gaan het hele jaar door hele mooie activiteiten voor de band. In de leeftijdscategorie ongeveer van 6 tot 14. Een hele grote leuke dingen, maar ook wel hele informatieve dingen om leerzame dingen voor de band te organiseren. Doe je dat alleen in Burgum of door de hele gemeente? Nee, het is echt voor de hele gemeente. Het Jerkse deel, Joep en de Rekken, gewoon band uit alle gemeenten. En we ondersteunen daarnaast het jeugdwerk in de individuele dorpen hier in het Jerkse deel.